Learn Dutch. Ik voer de opdracht uit. Ik voer de opdracht uit. Uitvoeren. In het Engels, I carry out the task. Ik voer de opdracht uit. I carry out the task. Nederlands leren. Jij voert het werk uit. Jij voert het werk uit. In English, you carry out the work. Jij voert het werk uit. Uitvoeren. Het scheidbare werkwoord is uitvoeren. In het zin, hij voert de plannen uit. Hij voert de plannen uit. He carries out the plans. He carries out the plans. Hij voert de plannen uit. In Dutch, wij voeren de tasks uit. Uitvoeren. The meaning of uitvoeren is to carry out. We carry out the tasks. Wij voeren de tasks uit. Uitvoeren. The separative verb is to carry out in Dutch uitvoeren. Jullie voeren het project uit. In English, you carry out the project. Jullie voeren het project uit. In het Nederlands. You carry out the project in het Engels. Zij voert de instructies uit. Zij voert de instructies uit. She carries out the instructions. Learn Dutch NT2. That means Nederlands leren NT2. De medewerkers voeren het plan uit. De medewerkers voeren het plan uit. De medewerkers. De employees voeren uit. Carry out. Het plan. De plan. De medewerkers voeren het plan uit. The employees carry out the plan. De leerlingen voeren de opdrachten uit. De leerlingen, of je kan het zeggen, de leerlingen voeren de opdrachten uit. In het Engels, the students carry out the assignment. De leerlingen voeren de opdrachten uit. Hij voert de berekeningen uit. Hij voert de berekeningen uit. De berekeningen.
the calculations. Hij voert de berekening uit. He carries out the calculations. We are learning separative werkwoorden. Or in het Engels laten we zeggen dat we are going to learn separative verbs. Wij voeren de procedures uit. We carry out the procedures. Wij voeren de procedures uit. Uitvoeren is het werkwoord welke is separatief werkwoord of scheidbare werkwoord. Wij voeren de controle uit. Wij voeren de controle uit. We carry out the check. Wij voeren de controle uit. We carry out the check. Zij voert de voorbereidingen uit. Zij voert de voorbereidingen uit. In het Engels, she carries out the preparations. Zij voert de voorbereidingen uit. De voorbereidingen, de preparations. Wij voeren de taken uit. Wij voeren de taken uit. De taken, de tasks. Uitvoeren, to carry out. Wij voeren de taken uit. That means in English, we carry out the tasks. Zij voert de instructies uit. She carries out the instructions. De medewerkers voeren het plan uit. The employees carry out the plan. De leerlingen voeren de opdrachten uit. The students carry out the assignments. Hij voert de berekeningen uit. He carries out the calculations. Wij voeren de procedures uit. We carry out the procedures. Wij voeren de controle uit. We carry out the check. Hartstikke bedankt voor het kijken en tot volgende les. Thank you very much for your watching and see you next class.